Wel, hallo. Van dir wil ik u een beetje wat vertellen. Ik dacht van dir een beetje terug van eerst eenmaal van Mexico. Dat heeft ons tijdens mijn oom gewonnen, maar dat heeft weer nog schijn gewonnen. En wie jongens hadden het veel zo mooi, want we waren in de stad op een park zaten. Dan beobachten we mensen. Niet kritiseren, beobachten. Dat ging ons helemaal schijn. En dat werd bij nog een beetje een hobby voor mij. En nu wil ik u vragen, wat leef je als dit? Dat is een lus, dat kan je zien. En nu wordt dat zo ophaken. En nu kijk je maar. Nu root je maar wat dit is. Eentje wordt bekend zijn en eentje vielleicht ook niet. Maar einer weet wat dit is. Ik wil jullie dat mal opmerken. Dat is een mexicanischet aatis, denk ik. Ik beobachte die Arbeiter immer, wie schauen eerst einmal, wenn sie nur geschafft, dass wir eine knallslat gemacht, wir haben duizenden Appelkostes genäht, haben schön gewohnt. Und die Mexikaner, die kamen dann zur Arbeit, eins mit dem Bicycle und eins waren noch daheim gebracht. Wo dann die Mittag kamen, dann tickte ich immer ein bisschen ran, was die für Mittag hatten, das sagt mir immer so eine schön schmecken, dann hatten die ein Vierkey gemerkt und dann wurde dann immer eher Eten abwarmen. Aber eins hat sie uns das gemerkt, das wie ein Handjuk. Und dann haben sie das so teuer gebaut. Und das ist noch eine Mahlzeit, das braucht nicht geschehen. Und dann haben sie das aufmerken. Dann hier kann ich sagen, hier haben sie Tortillas. Da dann wird das sehen. Und dann haben sie noch Fertig und Jalapeno reingelegt. Die waren dann teuer gegessen. Wenn einer erst die Burritos hat warm gemerkt. Und dann nimmt einer eine Tortillas, das ist das. Und dann schabt einer da einmal so nähern. En dan der einer door een beetje burrito van merken ze steht. Dat schafft nicht immer so gut, dass einer gut wählen, aber sie steht und dann weil sie die nächste Tortillas door gut erschaffen, sie steht. Und da braucht kein Lepel oder keine Gafel. Und als es steht, waren door aan Burritos gemerkt. Kijk mal dat schafft echt sehr fein, wenn er weet wat er deed. Da sie steht und das sind refried beans. En daar waren die op een vier abgelegt. En dan die had zich door een beetje zo'n grill gemerkt, plus van smertstang, wat wieder namen smertstang. Dat namen ze op Englisch rebar. En een beetje zo'n grill gemerkt, wat ze stonden, dat ze dat even koelen even. Dan werden die opgewarmd. En dan werd die en ik wilde deze opwarmen, maar ik wilde het niet buiten op 4 doen, dat sniet nu waren buiten, dat is je Manitoba hier in Strukland. En dan moet je wat smaken. Nou ja, ik leef dan zelf uit. Dit zijn bloos de reine Schaublin, zo'n refried beans, dus ik in het laatste weet wat die moesten gemerkt. Dit is een jalapeno, en dan deed over bloos rood zo. Oh. Dat brandt meestal, wanneer een hoge tong heeft, dat is eigenlijk de voet. Ik weet niet of mensen zijn hebben, maar waren ze opeens worden hebben. But anyway, dit is een einfache Mahlzeit. Een Mexikaner, die zijn zo gezegd, die kunnen het zelfde dag uit en dag aan hebben. Die smaakt het immer schijn. Immer tevreden, dankbaar. En anyways, dan lijkt we nu afhangen te eten. En ik wil zeggen, voor je niet dankbaar te zijn. En nog een ding wil ik zeggen, want je hebt eens een comment laten, er is wat. Wil je mir in gevallen doen en zeggen van wat van de stad of wat van land je zijn. Ik wil best wel nieuwsgierig zijn, wo die video's alle in hand flitsen. Ik hier zijn, die zijn in Duitsland en Bolivia, Argentina, ergens wo het würde me interesseren, want ik kan weten van hoe je die alle doen kijken. Dankzij en daar weet man zien hoe die smaken. Zo smaken zijn. Die zijn hier met u abgewassen. 7 Jahre de Werk Schaublin, 1,3 Mandat. Aber das schmeckt du werden sein. Ja, ein bisschen eine Peperschote dabei eten. Maar 10 taub, pero que rico, bloß gut. Und so werden es all das nächste Mal. Nächste Mal Werk, erst habe ich ein bisschen das Wasser, dann weil ein bisschen Fleisch backen büten. Na ja, dann sehen wir uns, das Schnittbüten war so fein. Das wird auch sehr schein. Gedei von Strukland, Manitoba.